de trainer van SK Ronse, Sam Goethals. Il faut regarder dans la caméra, Monsieur Goethals. D'abord, nos félicitations pour la victoire. Est-ce que vous pouvez nous donner votre analyse du match, très bref, mais votre analyse du match premier et deuxième mi-temps? Non, je pense que ça a été un match très équilibré. Ça a tourné en notre faveur dans les dernières minutes. Moi, je suis plutôt satisfait du match qu'on a fait. On savait qu'on allait faire face à une très belle équipe d'Oudenaarde. On avait travaillé un peu à la vidéo et on avait vu que ça allait être un adversaire très compliqué à jouer. C'est ce qui s'est passé aujourd'hui. Voilà, on a eu un petit peu de réussite sur la fin. Je suis content que ça tourne en notre faveur. Sur les deux derniers matchs, le match précédent, on n'a pas forcément fait un bon match, mais le match à la maison contre Knock, on avait fait un bon match. Ça n'avait pas tourné en notre faveur, donc je suis content qu'aujourd'hui, on retrouve un équilibre. Mais c'est un match qui a été très équilibré, j'ai trouvé, dans l'ensemble. Samengevat, hij vond het een evenwichtige wedstrijd. Hij is heel blij dat de laatste minuut de wedstrijd naar de goede kant viel voor SK Ronse. Ze hebben een aantal keer geen geluk gehad. Vandaag misschien in de laatste minuut wat meer geluk. Had zich verwacht aan een heel moeilijke wedstrijd. Hadden ons goed geanalyseerd. En uiteraard heel tevreden met de overwinning. Stijn, dat is bij u waarschijnlijk net iets minder. Ja, er is wel een bepaalde ontgoocheling, omdat ik ook op voorhand eigenlijk wel ging tevreden zijn met een gelijkspel. En dan is het wel zuur natuurlijk dat je nog dat derde doelpunt binnenkrijgt. Maar ik heb vandaag een tegenstander gezien die eigenlijk op technisch vlak een van de betere ploegen is vanuit de reeks. En dat moet je eigenlijk ook wel zien van oké, wat zet je daar tegenover? En wij hebben denk ik voor de eerste keer dit seizoen veel minder balbezit gehad dan de tegenstander. We hebben geprobeerd om via de omschakeling daar wat kansen uit te creëren. En natuurlijk, ja, die laatste goal die valt is spijtig voor ons. Maar zoals in het voetbal zit het soms in de kleine hoekjes. En deze keer viel het niet voor ons in een positieve aard uit. En voor de tegenstander wel. Je vais quand même traduire pour vous. Stijn dit, bon, René avait beaucoup de possession de ballon. C'était votre ambition, avoir le ballon, garder le ballon, essayer de jouer et alors en contre-attaque quand même essayer de faire mal à Oudenaarde, ou c'était quoi exactement le plan pour venir ici? Oui, non, on essaie de travailler sur un style qui nous est propre. Alors c'est un projet qui vient de démarrer, mais oui, l'idée c'était ça, c'était d'avoir un maximum de maîtrise sur ce match-là. Et c'est pour ça que je dis qu'on a fait face à un adversaire très difficile, parce qu'on a eu quand même des problèmes. On a eu le ballon certes, mais ils ont quand même su se montrer dangereux à de nombreuses reprises. C'est un football de maîtrise. On aurait aimé encore en avoir un peu plus aujourd'hui, mais c'est pas trop mal, j'ai trouvé quand même dans l'ensemble. Hij zegt inderdaad, dat was de bedoeling om Oudenaarde op die manier pijn te doen. Dat is gelukt, is daar heel tevreden mee. Zegt ook opnieuw dat Oudenaarde een hele goede ploeg heeft. Stijn zegt uiteraard dat Ronse ook een goede ploeg heeft. We hebben ook een goede wedstrijd gezien daarvoor. C'est quoi l'ambition de René pour le reste du saison? Non, le projet, c'est d'abord de former les joueurs, de jeunes joueurs. C'est un projet avec de jeunes joueurs. Bon, même si on a encore quelques anciens qui encadrent. Mais l'idée, c'est avant tout de former de jeunes joueurs. Et puis après, voilà, au niveau des ambitions sportives, on va prendre match après match. Voilà, moi, j'ai repris l'équipe il y a quelques semaines. C'est une situation à laquelle je ne m'attendais pas forcément. Je suis très heureux d'être là. Ça se passe très bien avec le groupe. Donc je suis quelqu'un de très content à l'heure actuelle. Mais voilà, match après match. Et on verra ce qui se passera d'ici quelques mois et comment on peut se projeter. Ambities geeft hij niet, wedstrijd per wedstrijd bekijken en kijken waar je geraakt. Stijn, laat ons sporen na een nederlaag tegen SK Ronse, of zeg je nee? De voorbije weken waren qua overwinningen zeer bevredigend. We zijn zeer tevreden met wat we de afgelopen weken hebben neergezet en we gaan gewoon op ons elan door. Je mag als club of als team nooit de doelstellingen op korte termijn en op lange termijn vergeten. En dit verlies van vandaag gaan wij goed analyseren, maar dat mag in principe niet blijven plakken bij de spelers. Er is wel een enorme grote ontgoocheling bij de spelers. Ik heb dat ook gemerkt in de groep en dat vond ik juist een heel mooi signaal. Ze waren ook heel kritisch naar elkaar toe. Dat mag.
En dan moeten we dinsdag op training opnieuw allemaal werken naar de volgende wedstrijd toe. Maar dit kan je misschien wel ook als trainer incalculeren na verloop van tijd. We hadden een hele mooie reeks neergezet en dan gaan supporters of clubs of spelers dan ook soms dromen. Dromen is niet slecht, maar dromen doe je best 's avonds in bed. En op het voetbalveld heb je soms een ander resultaat. Alors, le prochain match, c'est contre Petegem. Petegem. Nous jouerons après contre Petegem. Donc, nous proposons que Rovenay va battre Petegem et la semaine après, Oudenaarde va faire la même chose. Bonne chance Merci encore beaucoup. pour le reste de la saison. Merci. Avec plaisir. Bonne chance encore. Merci beaucoup. Stijn, nog één vraagje. Als je nu kijkt naar wat er tot nu toe is neergezet, ben je dan tevreden? We hebben die vraag gesteld, denk ik ook na 5, 6 wedstrijden. En toen was je nogal kritisch naar de groep toe en naar onszelf toe. Ben je op dit moment tevreden met wat er gepresteerd is door KSV Oudenaarde? Ik ben iemand die heel snel vergeet. En in het voetbal ook. De reeks die je neergezet hebt, de overwinningen van de laatste weken, die zijn gepasseerd, die zijn vergeten. En je moet altijd kijken naar de toekomst. Vandaag zitten we met een nederlaag. En dat geeft mij geen goed gevoel. Daarom ook is het belangrijk van oké, bij een overwinning of bij een goede reeks mogen we tevreden zijn. Dan moet je niet alles bekritiseren als het een keer een verlies is, zoals vandaag. Het heeft absoluut geen zin om nu alles te bekritiseren of alles te veranderen. We geloven in wat we bezig zijn, ook de club. Als ik vandaag zie naar de opkomst, denk ik dat dat heel mooi is voor de club. En dan moeten we blijven verder doen zoals we bezig zijn. En ja, we zullen nog verliezen hoor, dit seizoen. Ik bedoel, we gaan niet alles winnen dit seizoen, dat kan ik u garanderen. Maar we kunnen wel proberen om volgende week op Menen terug recht te zetten. Voilà, daar gaan we voor. Dank u wel, Stijn Meert.